ben hier bij gymnastiekvereniging Voorwaarts in Axel. En dat is niet omdat ze zo'n goede sportieve prestatie hebben geleverd, maar omdat ze heel veel loodjes hebben verkocht voor de grote clubactie. Ja, dat klopt. We hebben echt een mega hoge opbrengst van de grote clubactie door de inzet van de leden die heel actief op pad zijn gegaan om bij zoveel mogelijk familie, vrienden en buren loodjes te verkopen. Ja, bijna 8.000 euro. Hadden jullie dat verwacht? Nee, helemaal niet. Nee, we hadden eigenlijk als doelstelling 3.500 euro aangehouden. En daar gingen we heel snel overheen. Dus ja, het was uitzonderlijk. Ja. Komt het gewoon door een aantal hele fanatieke leden of zijn er speciale acties gedaan? Er zijn een aantal leden die echt heel veel loodjes hebben verkocht. Dus die er echt bovenuit steken ten opzichte van andere leden. En we hebben ook een heel aantal superloten verkocht. En dat is dan aan bedrijven die dan in één keer 150 euro, dus heel veel loten tegelijk kopen. Dus dat is ook natuurlijk, maakt mooie sprongen. Hoeveel heb je er verkocht? Niet heel veel, maar ik heb er wel een paar verkocht. Oké, en je bent gewoon de deuren langs gegaan? Ik doe dat soms, maar ik heb het vorig jaar en die jaar daarvoor volgens mij ook gedaan. Heel veel mensen zeggen ja, maar sommige mensen ook weer nee. Vind ik wel jammer. Wat moet je dan zeggen? Wat is jouw tekst? Hoi, ik ben Emily en ik kom voor de loodjes verkopen. En wilt u een loodje kopen? Ik heb er een stuk of 7 verkocht. Nou, niet heel veel, maar vorig jaar wel meer. Jullie zitten hier op de gymnastiek. Hoe vind je dat? Ja, ik vind het heel leuk om te doen. Het is gewoon een leuke hobby. Ik kan op de balk, alleen ik durf geen Arabier op de balk. Vind ik nog best wel eng. Oh ja, maar dat is zo'n balk is maar heel smal. Ja, dat. Okay. En als die iets breder was, zou ik het misschien wel durven. Alleen ja, het is wel een uitdaging met de Arabier. Ja, dat is waar. Vind ik. Durf jij wel op die smalle balk? Ja, best wel veel. Ik durf wel de Arabier eraf en de koprol en de handstand erop. Ja, maar een randslag dat gaat nog niet heel goed. Okay. Hoe staat het met de vereniging en het ledenaantal bijvoorbeeld? Ja, heel goed. We hebben sinds de coronatijd, alweer wat jaartjes geleden, maar is ons ledenaantal behoorlijk gestegen. Dus we zijn nu met ongeveer 200 leden, verdeeld in ongeveer 10 groepen, 10, 11 groepen door de week. Dus dat is heel wat. Ja. Jullie hebben nu veel geld opgehaald. 80% daarvan blijft bij de club. Wat zijn jullie daarmee van plan te gaan doen? Nou, we probeerden door het jaar heen ook activiteiten te organiseren buiten het turnen, de gymnastiek om. Dus een leuke dag in de sporthal met springkussens hebben we vorig jaar gedaan. Een keer een uitstapje te maken. Maar ook onze toestellen hebben natuurlijk ook onderhoud nodig en moeten ook 1 keer in de zoveel tijd vervangen worden. En dat gaat echt om hoge bedragen, dus daar kunnen we ook altijd wel een spaarpotje voor gebruiken.